telefoon en schijn maar met het lampje. Een mooi zaaltje afgehuurd. Plots viel daar de stroom uit, het trof de hele buurt. Het werd er pikken donker, de angst sloeg om ons heen. Ze pakte snel haar telefoon en belde 112. De lijn die was bezet, dus riep ze hard naar Fem.